Hey allemaal, vandaag gaan we deze Alakazam V-Box openen. Deze doos kost ongeveer 25 euro, dus wij gaan kijken of we vandaag meer dan 25 euro aan kaarten kunnen trekken en of het een fijne doos is. Vorige video hebben we 305 likes gehaald, dus vandaag gaan we toch wel voor die 350 likes. Dus druk ook even op die like-knop. En we hebben nu momenteel 5555 abonnees. Dus kom op hè, 5 meer. We kunnen er tegen het einde van de dag 5560. In de doos komen 4 Pokémon pakjes, 2 van Vivid Voltage, 1 Rebel Clash en 1 Cinnamon Base Set. 2 promokaart waarvan 1 Jumbo is. En dan nog de codekaart. Deze codekaart geef ik ergens in deze video weg, dus blijf sowieso kijken. Ondertussen heb ik al 4 Jumbo kaarten. Jullie vroegen over het laatst in de reacties om ze allemaal te laten zien. Dus dit is mijn mini collectie van Jumbo kaarten. We beginnen gewoon met het Cinnamon Base Set. Dan bouwen we verder naar de Rebel Clash. En dan de 2 laatste in de Vivid Voltage. Ik zie al direct dat de codekaart gewoon zo eraf kan. Hier is de codekaart voor de mensen thuis. Ik weet nu niet direct welke kaart goed is in deze set, dus we gaan zien. Pokémon Catcher als eerste kaart. Psimian, Lima, Litten, Cosmog, Rogirola. Dat is een vette kaart. Growlithe, Alolan Meowth, Fancy Duck Trio. By the power of Grayskull. Met een mooie haar. En als laatste kaart, next pakje is Rebel Clash. Die zat goed strak. Eerste kaart is Dreepy. Is deze codekaart ook er zo afnemen? Ja, voilà. Voor jullie. 3 naar voor. Water energy eraf. Fout. En een dik insect. Heracross. Electrode. Beware of the bear. Dreepy. Snover de snuiver. Binnacle. Galarian Durumaka. Vulpix. Reverse Holo Palosand. En als laatste kaart, Alcremie. Weet je hoe lang ik al geen GX meer heb gepoeld? 2 laatste pakjes, Vivid Voltage, Fat Pikachu laten voor het laatste. Kunnen we alsjeblieft nog eens een goede kaart krijgen? There we go. Deze zijn ook gewoon om op de juiste manier erachter. Ik heb er een goed gevoel bij en we gaan sowieso wel een kaartje poelen die we nog niet in deze set hebben. Excadrill, Macarrow, Nessa, Execute, die heb ik allemaal al. Woobat, Beldum, Blitzel, Milsery, Flareon, super vette kaart. Ik weet niet of ik deze al heb, dus daar ben ik content mee. En als laatste kaart, Toucanon. Ah, jammer. En nog een vuur energy op het einde. Laatste pakje alweer. Eens kijken. Klobbepus aan de voorkant. Codekaart eraf nemen, alsjeblieft. 3 naar voor. Jullie kennen dat ondertussen wel al. Diwot. Aromatic Energy. Heroes Metal. Klobbepus. De kaart van voor. Electrike. Execute. Eevee. Woobat. Swallow Reverse Holo. Alsjeblieft, hier nog eens een goede kaart, hè. Terrakion. Hallo. Ik denk dat ik die allemaal al heb. Ik ga heel even mijn set nakijken. Ik heb gelukkig. Er zijn toch 2 kaarten die nog niet in mijn album zaten. Deze Flareon en Swallow zit er ook nog niet in. Nummertje 134. Iets meer naar voren. Ja, hier. Ik heb die nog niet in de reverse holo versie. Dus we hebben er toch iets aan gehad. En weet je wat? Ik heb hier nog, normaal gezien, is dit ook een Vivid Voltage. Daar ga ik ook eens even naar kijken. Maar voordat ik dat doe, hier is de codekaart van heel de doos. Veel plezier ermee. Ik ga je nog heel even vragen om te liken en om te abonneren. Kunnen we die 350 likes halen vandaag? In dit pakje vinden we terug 1 pakje Vivid Voltage. En dan nog 2 promokaarten en een munt. Promokaarten zijn Lamprent en Litwick. En normaal gezien helemaal van voor, ja. Nog Chandelure. Maar ik heb die alle 3 al. Hier is de codekaart voor dit pakje.
En nog een vette munt. Oh! Nog een vette munt van Raichu. Die mag bij mijn andere munten die hierin zitten. Kijk eens aan. Het is wel een dubbele. Laatste pakje van vandaag is kijken hoe ons geluk hierbij zit. Want ons geluk mag wel eens keren. Hier is een codekaart. 3 naar voor. Kom op, hè. Aromatic Energy hebben we net al gehad. Galvantula heb ik al. Swallow, Talo, Janma, Wooper, The Dean, Picky Pack, Krokorok, Reverse Holo. Kom op. Oh, Executor. Alleen maar slechte kaarten de laatste tijd. Ik weet niet wat het probleem is. Mijn kaartgeluk zit er gewoon niet in de laatste tijd. Toch nog een beetje geluk. Krokorok, Reverse Holo had ik nog niet. Volgende keer doen we de Champions Pet doos open met die daar misschien nog bij als ik die tegen dan nog niet heb geopend. Dat was het weer voor vandaag. Ik hoop dat jullie genoten hebben van deze video. Druk nog even op die like knop. Abonneer nog even als je nog niet geabonneerd bent. Kom alsjeblieft terug bij mijn volgende video. En dan zie ik jullie bij de volgende video. Joe!